Vakantieliefhebbers, welkom. Ik ben Marco, jullie parketeer en ik laat jullie de mooiste vakantieparken zien. Verscholen in de bossen van Oldebroek staat deze gezellige, ruim 110 vierkante meter grote en onlangs gerenoveerde bungalow. Deze week laat ik jullie de ins en outs zien van ons onderkomen dit weekend hier op Landal Landgoed Het Loo. Duwen. Hey. Dat lekker slapen belangrijk is, dat heeft Landal goed in de oren geknoopt. Want alle geplaatste boxsprings zijn van Auping en dus van uitstekende kwaliteit. Bij de slaapkamer beneden hebben ze zelfs een softtopmatras bovenop gelegd, zodat je heerlijk in bed tv kan kijken. En alle bedden zijn netjes opgemaakt bij aankomst. Heerlijk ontspannen in bad of een verfrissende douche. Het kan allebei, want deze bungalow beschikt over maar liefst 2 badkamers. Opvallend detail is de was-droog combinatie in de badkamer op de begaarde grond. Aanbeland in de woonkamer nemen we eens goed de tijd om te genieten van elkaars gezelschap in de prachtige omgeving van de Veluwe. Waar we overigens perfect zicht op hebben door de plaatsing van de vele ramen in de bungalow. Ook in de keuken zie je dat Landal goed heeft nagedacht over de herinrichting van zijn bungalows. De kookplaat is elektrisch, er is ruim voldoende mogelijkheid in de keuken om je boodschappen op te bergen en de broodjes, die pak je natuurlijk af in de combi-magnetron. Hopelijk worden jullie door het zien van deze video net zo enthousiast over deze bungalow als ik. Is dat het geval? Laat het gerust weten in de comments onder de video. Vergeet niet een like achter te laten. Abonneer voor meer. En dan zien wij elkaar de volgende keer. Bedankt voor het kijken.